Na ruim 20 jaar komt er een einde aan commerciële televisie in Friesland. Na de landelijke commerciële zenders komen nu de regionale en zelfs de lokale televisiestations eraan. De primeur is voor Harlingen. Daar ging vandaag GPTV de lucht in. De Friese regionale televisiestuurder GPTV van de familie Gerstel houdt eind deze mannen na goed 21 jaar op met de uitstuurings. Even de directie kent het meidje van de programma's net meer uit. GPTV, Studio Trebel, goedemorgen. Ik denk dat ook het revolutionaire van onze zender is. Dat eigenlijk doodgewone jongens een televisieprogramma maken. Maar als je mensen hier op straat tegenkomt, iedereen kent GPTV. En wat dat dan gaat, denk ik dat het hier best van belang is. Waar zoeken de mensen meer naar GPTV of US? Oh, ik denk naar GPTV, Hazes. Ja? Ja, ik denk het wel. Van mij zit heel Hazes altijd naar GPTV. GPTV is in al die jaren een begrip worden in Friesland. De stuurder begon in 1996 in de gemeenten Haas, Frensietradiel en Het Beeld. In de een van de jaren waar het uitstuurgebied hield iets groter. GPTV, de andere zender in Friesland, is vanaf vandaag te zien in 12 gemeenten. Periodie verhuizen GPTV van Haas naar de Blokhuis Poorten in Ljouwert. Goedendag, welkom bij GPTV met vandaag in het nieuws. Nevens GPTV is het al adverteerders de laatste jaren hield dit verder aannemen. Onder andere door de economische crisis. Rek omdat meer adverteerders kiezen voor internet of sociale media. De wereld is veranderd en dat is het probleem en daar hebben we tegen geknokt. En we hebben 21 jaar een feest gehad. En in het persbericht noem ik het nou, we gaan nu de slingers opruimen.